Vorige week zagen we dat Alaf Airlines uit Helje en Pim van Wielik uit Kessel in de LVK-finale stonden. Hoe doen ze het op het Limburgs Vastelovens liedjesconcours? Dit is Vastelovend in Piel en Maas. We beginnen in Helje, waar een groep van 6 joeksige vrouwen zich klaarmaakt om naar de LVK-finale te gaan. Al jaren zien ze trouwe LVK-bezoekers. Ja, voor Yvonne. Hoeveel Lia? Nee, Yvonne helemaal. Een bier. Lia, die keertje, kom halen. Ik heb het. Vastelovend, singelen, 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 boe. Vastelovend, dat is Venlo zo. Vastelovend, 3 dagen een stuk. En we houden op de kissen met het vastelovend is. Kan je singelen, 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 boem. Wim gaat er winnen. Ik denk spik en span. Denk ik. Maar ik heb me nog eerlijk gezegd, ik wil gewoon ons er nou in verdiepen. En Helje Durre? En Helje Dorp natuurlijk. 2 winnaars dit jaar. Dat zou chic zien toch? Dat moet kennen. En door gaan de dames de zaal binnen, waar honderden vastelovensvierders zich hebben verzameld voor de liedjeswedstrijd van het jaar. Hij zien we dan in de catacombe van Kerkrade van de Rode Hal van het LVK 2015. Piel en Maas mogen al snel beginnen. Alaf Airlines is als tweede aan de beurt. Limburg is niet lang, mijn liefde en mijn leven, dat is me ingegeven. Met vastelovens in, ik heb me vast voor bij de hand. Want ons zijn in beschreven, dat ik al mijn ganse leven een Limburger ben. Hoe was het vanavond? Ja, het was echt geweldig. Echt super chic. Echt kei tof een keer zo te mogen beleven. Toen we ervaren op. Ja, als ze in zo'n hal staan, op zo'n podium en dan mogen ze dan een liedje brengen, ja, dan krijg je gewoon kippenvel. Dat is echt keiruik, dat zou iedereen met mogen maken eigenlijk. Ja, keichic. Echt geweldig en onvergetelijk. Dat was voor ons de tweede keer en de vorige keer hebben we 3 jaar op geteerd. En nu kunnen we nog 3 jaar op teren. Echt gewoon, dat was geweldig. Liefst willen we volgend jaar nog een keer natuurlijk, maar smaakt nog meer. Echt geweldig. Ja, we hebben gewoon een hele gezellige dag gehad. We zijn er appetit bijeengekomen, gezellig samen geluncht. De laatste dingetjes voorbereid. Ik heb mijn gup elkaar de hoor opgestoken. En dan ja, ga je gewoon vol vertrouwen. Ga je gewoon geweldig naar zo'n LVK toe. En wie het dan heen gaat, ja, dat mag allemaal niet goed. We genieten ervan. En ja, dat is gewoon super. Nou, ik denk gewoon een leuke tekst, leuke muziek erachter. Daar doen we het voor. Die mensen die met ons met gewoon niet op ons gestemd hebben, super bedankt. Dat was echt keichic dat we dit hebben mogen ervaren. Dank je. Laura, dat is toch niet helemaal goed aan? Nee, maar ja, de adrenaline maakt alles goed. En ja, dat gaat wel goed nou. Ik heb het uitleg, ik heb het uitleg. Van de confetti en de slingers in ze vol. Door zo'n wegon heen helemaal los. Dat doen we kosten wat kost. We lopen heel even los. Laat ons luur denken. En waar vandaag is geluk. Verbindt ons daar aan een stuk. En met bedrag zullen we de glazen kleden. Als ik maar dansen kan, het liefst met dinges mee proberen. Kom, pak me eens lekker als ik hem kan dansen, hij is aan de pas als wij ons gaan amuseren. Kom, pak me eens lekker als ik hem kan dansen, hij is aan de pas als wij ons gaan amuseren. Hoe ga je het?
ja, goed, de zenuwen zijn nog goed onder controle, moet ik eerlijk zeggen. De stem begint weer te komen. Het griepje is al, denk ik, heb ik in Balen achtergelaten. Dus het gaat goed. Want je wordt al getipt, hoe voelt het om als titelkandidaat erin te komen? Mijn shoulders die zijn echt 10 centimeter leger sinds de afgelopen weken. Want iedereen, ik ben blij dat jullie zo enthousiast zijn over het nummer. Hè, want dat is heel chic. Hè. Kijk, vorig jaar waren we ook met 3 dagen vastelavond ook de markt geschreven. En wat ze daar zo is, daar waren we een beetje als outsider komen we daar binnen. En, dus dat ging... Die kwam later erdoor. Eigenlijk vanaf de artiestenavond kwam er een einde keer van... Hey, dat kan wel eens goed ogen gooien. Nou, dit jaar is het toch... Ja, en hier is het gebeurd vanaf 10 november dat er op YouTube staat. Is het eigenlijk alleen maar, dit is hem en noem maar op. Nou, weer van jou heel chic dat jullie zo enthousiast zijn over het nummer. Dus, ja. Marco, hoe is het voor dich vanavond? Ja, even goed ook heel spannend hier. Ik heb vandaag een paar keer met Bas moeten bellen. Bas Keeltjes, die waren ook zo zenuwachtig als gaat. Nick deed toe, zeg maar, gaat het rantelen en Nick een keer gebeld. Maar het is gewoon hartstikke chic zo'n dag. Maar dat is gewoon bijna een jaar bezig met zo'n nummer. En dan komt ze in die finale, want dan moest ze eerst maar straks in te komen. En dan is het zoiets en dan... Ja, dan het moet gewoon een chique avond weer en dat optreden dadelijk, dat gaat zeker goed, want dat doen die hongerkier, dus dat zal hij ook wel goed gaan. Maar verder is het helemaal niet in de hand. Ja. We zijn eigenlijk afhankelijk, dus steeds tot de razen, backstage. Ja, voor ik als tekstschrijver is het natuurlijk helemaal erg, want het is die kindje, dat wordt sowieso door immers angst gebracht. Ja. En angst gewoon dat ik beoordelen en ja, dat is nog iets zo. Pim, hoe was het? Heel gaaf, ja. Heel gaaf. Dit was Tine Trui. Inderdaad, en met die jongen ook samen op dit podium te mogen staan, dat was echt een droom. Ja. Ook 10 concept, 10 liedje, was het toegeheel ooit? Nou, we hebben inderdaad afgelopen jaar samengezeten met deze jongens Ram Lenders. En dit was iets anders wie was vorig jaar. En dat aan hemig staan, echt heel vet. Heel vet. Ik mis de dagen, mijn nacht. Ik mis de dromen die ik had. Ik mis de kleuren op mijn stoel. Geen vast geloven. Ik mis de vlinders in mijn maag. En ik wil staan met volle kracht. Mis het gevoel van enkel leven. Het gevoel van enkel leven. Het gevoel van enkel leven. Goeiedag. Ja, ging goed hè? Ja, lekker joh. Ging echt heel goed. Goede energie, dus zal die goed ook. Was het voor dich om ook 10 nummer gespeeld te hebben? Ja, graag, want ik doe het eigenlijk nooit. Maar dat was ook de eerste keer voor mij, maar ik vond het wel heel tof. Gaat jij dit maken, dit nummer? Ik hoop dat we hier sturen, maar het is even afwachten natuurlijk. Het is wel totaal gedangers, dus het is altijd even afwachten. Maar... Ik hoop gewoon een goede uitslag en even goed. Dat we al heel mee gestaan, wat ik al zei. Dat is al een heel cadeautje wat we gekregen hebben afgelopen week. En met een tevreden gevoel gaat Pim terug naar de zaal waar de volgende artiest al klaar staat. Spik en span. Het was de lopen, Limburg bij de veld, maar dat ze wekenlang het afgeteld. Dat erin zijn al die vastgesteld, dit is de job erop gewerkt. Ho, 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 hoe moet de winterslop? Ho, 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 die geeft het haast al op. Het was de lopen, Limburg bij de veld, en de job erop gewerkt.
Ja, de zuiste tranen in mijn gezicht staan. Echt, het was geweldig. Geweldig. De ganse zaal deed mee. Ja, dit hebben we nog nooit metgemaakt. Wie wil dit niet zoals... Maar, ja, geweldig. Bas, wat vond je het? Ja, dit is niet normaal. Ik ben gans achter in de zaal gaan staan. Ik kippenvel over mijn ganse lichaam. Dat hebben we nooit metgemaakt. Ja. Geweldig. Is dit de winnaar? Ja, dat mogen wij niet zeggen, maar als deze niet doorkomt, dan kan het nooit meer gebeuren. Maar de zaal ontplofte toch? Ja, de zaal ontplofte. Dit hebben we echt nog nooit gezien. Oh, wat is dit genieten. Ja, dat was geweldig. Ja, dat was echt niet normaal. Dit hebben we nooit gezien. Ze was een enorme spraakzaam. Dan komt gewoon niks meer goed. Ja. Ik was de 6e keer nu, maar dat is niet normaal. Gewoon niet normaal. Dat was echt kippenvel. Ik stond normaal in de artiestenruimte, maar ik was net even achter de bar gaan kijken en ik was kei blij dat ik dat al mee mocht maken. Echt van voor tot achter, ze gingen helemaal los. Dat deed allemaal geweldig mee. En Nick die kwam terug uit backstage en er waren tronen van de bühne afgegaan. Zo kijken dat zo'n nummer wordt, zo zo lang mee bezig is, dat hij zo neer kan zetten. Dat zo wordt opgepikt door zijn ganse zaal. Ja, daar kun je alleen maar van druimen dat het zo goed pakt. Nadat de 20 nummers zijn gezongen, loopt de spanning in de zaal verder op. Wim wint het LVK. Heb je favoriet? Spik en Span. Waarom? Ja, omdat die het leukste vond. Ja, ik vond het echt te gek. Met al die artiesten en zo. En ik denk dat Spik en Span wel de duidelijke winnaar is. Ik denk dat dat de beste winnaar is die op dit moment kan gekozen worden. De beste winnaar is mijn einde winnaar. Dat is mijn einde winnaar. En hoe is ik stem naartoe gegaan? De eerste stem die is nog miserabel gegaan. Want ja, die zijn nu en die moesten het kansen geven tegen die goede oude garden wie wij drie en Spik en Span. Voor ons de mensen in Pelemaas zien Pim van Wielik en Alaf Airlines natuurlijk allebei nummer 1. De mensen uit Pelemaas stemmen ook op de liedjes van Pelemaas, natuurlijk. Wat was er zo goed aan die nummers? Ja, dat stukje dorp zit erin zo. Het bleef dicht bij jij. Dat maakt het schoon. Dat maakt het echt schoon. Ja. En wij denken dat de Pim van Wielik, Alaf Airlines en heerlijk gaan winnen. Want die Harry Menie vonden we fantastisch. Harry Menie is... wat niet kent, kan er komen. Ja, wat niet is. Wat niet is, kan er komen. Sorry. We hopen leest dat er eind uit Pelemaas wordt natuurlijk. Maar ik denk wel dat Spik en Span een serieuze kanshebber is. Heel zeker. We hebben een gooi nummer, gooi tekst, gooi liedje en een lekkere meizinger. Ik heb die nu bovenaan staan, die twee, die heb ik er allebei heel hoog op staan. Maar ik denk, omdat Spik en Span zo enorm populair is bij het grote publiek, dat die net met de prijzen gaan strieken. Of wie noemt ze dat? Weer nou weer, denk ik. Ook de fans uit Heljedorp zien dat Spik en Span de meeste punten krijgt. En door mij wint het duo uit Zusteren het LVK. Componist Mark van Wellekom uit Grassolk en Bas Keltjes uit Neer hebben het winnende nummer gemaakt. Het is voor de derde keer dat we deze avond zien. En ja, wij houden dat gedacht over de eerste keer met een kalde, dat het echt gelukt is. Oh,
6 jaar hergewerkt en nu is het eindelijk een keer gelukt. Echt zo. En het wordt weer spannend. Oh man, echt zenuwslop. Ja. Hoe gingen die laatste minuten? Ja, het ging weer als fout. Ik bedoel, we komen weer achter door de jury van actrices, dus dat moeten we gaan nooit zien. Maar. En ja, dan was het weer pijnlijk. Ik denk, oh, dat gaat weer. Maar dat ging net goed. En dat is genoeg. Is het LVK gewonnen? LVK gewonnen. Ik kan het nog steeds niet begrijpen. Gewoon dadelijk nog even verder feesten en helje, denk ik. Bas gaat naar zuster mee. En dan meer vreugd komen we weer naar de zuster in voor de radio-uitzending. Ja, kei chic. Ze zijn 6 jaar in de finale. Zo morgen ik zijn allebei 11 jaar bezig met schrijven. En dan begint ze met een nummer te schrijven. En 11 jaar geleden, 19 jaar was ik, of 18 jaar. En dan, ja, dat stelt niks voor. En dan zussen die LVK en zussen de zoekkool, denken ze van. Ja, maar ja, dat is mijn droom en dan komt ze nooit in de buurt. En stapje voor stapje werd ze beter. En op een gegeven moment dan, ja, dat is ongelooflijk. Als ze me dat toen heeft verteld een paar jaar geleden, dan denk ik van de beschek. En om daar zo naartoe te werken, dat is zo'n lading des te groot. Is het LVK gewonnen? Ja, dat is toch geweldig? Ik ging naar mijn telefoon, ik heb meer dan 300 berichten, ja. Ik heb een tiende, dat moet morgen maar. Je merkt al een beetje in de zaal, die ging helemaal los toen je het nummer zong, de eerste keer. Dus we waren sowieso super tevreden over het optreden, wie het ging in de zaal. Echt, de hele zaal deed met. En, dus daar houden we sowieso een heel goed gevoel. En wat het dan wordt het. Ja, en als het dit dan wordt, ja, dan kan ze alleen maar van druimen. Ja, dan hoop ze alleen maar niks van, oh ja, dan is het bij. En dan, ja, precies, dan is het heel... En dan lukt het, ja. Ik denk dat er heel veel pakkende dingen in zitten. Het is snel, maar niet te snel. Daar ken ik naar de Polonaise op. Er zitten heel veel, ja, het rijmt makkelijk, want alle dingen die rijmen 4 keer achter elkaar, dus dat onthoor je de mensen. En er zitten een paar uithalen in en een paar dingen die het publiek heel makkelijk oppikt. En de zaak ze net ook weer iedere keer beter. We hebben met z'n vier al heel lang gedacht van dit is een winnaar, maar dat kunnen ze wel zeggen, maar ja, we hebben Polen dat niet en het moet er nog goed komen. En dan weer dachten we van we gaan het pakken en dan weer, ja, dit is toch ook wel goed. En dan weer wel, maar niet, en maandag wie ging het niet zo goed. Hij hebben gezegd van ja, gaat dit wel gebeuren? En wie we in de zaal op hebben getrooid, toen dacht ik van, nu moet het gebeuren. Super van ons man uit de Pillemaas regio met haar schrijven. Daar tillen we Bas ook een beetje bij. Fantastisch voor de jongens, geweldige tekst, super muziek. En dan 2 klasse artiesten. Ja, dan krijg je een beren nummer en dat blijkt, want ik ga met uitvoering, zeg maar, we mochten eigenlijk niet weg uit de artiestenfoyer. Ik was heel even met Mark stiekem achter het buffet gaan kijken. Ja, en wat er gebeurde in de zaal, dat was immens. Dat waren gewoon nummer wordt gedragen en ja, super, geweldig. Mark en Bas zijn sowieso een heel goede vriend. En ja, het zijn ook geweldige mannen die echt super muziek kunnen schrijven. En ik vermoed dat de samenwerking nog wel even gaat door met Pil en Maas. Wat is er zo goed aan die samenwerking? Ja, we verstaan het heel goed. Vrienden onderheen, heldere kijk op zaken gewoon. Ook eerlijk onderheen, gewoon van ja, dit is niet of dat is het wel, dit is gewoon. Ja, en open naar je toe gewoon. Simpel is het. Ja. Het voelt ook weg alsof het een verbinding met de sferen is. Het is niet alleen spik en span, nee, met de sferen hebben we dit liedje gemaakt en hebben we dit liedje gebracht. En ja, geweldig. Kroon op het werk? Kroon op het werk, maar we stoppen nog niet. Ja, de winnaar is overduidelijk, een puntje maar ik vond hem heel terecht. Wat is er goed aan het liedje? Het heeft zo'n energie, het heeft zo'n positieve vibe, het wel. Van begin af aan, het loopt lekker, tekst is leuk, melodie is lekker, spik en span als duo, zeker de Niek, die zweept de zaal op. Het is echt vastelovend, echt chic, echt chic. Absoluut verdiend. We stonden toevallig met die halve finale en toen kregen die de ganse zaal plat. En vanavond was dat weer zo. Super tekstschrijver natuurlijk, Bas Keeltjes en de muziek van Mark van Mullenkoemoed Pelemaas. Iets om heel trots op te zien met z'n allen. Echt helemaal verdiend en geweldig. Alaf Airlines Dorp eindigt op een 17e plek. Pim van Wielik wordt 19e. We hebben het niets gedaan. Dat was nu ook eindelijk les geworden, 19e. 19e. Maar het was wel goed ontvangen. Dat is wel heel bijzonder. Ja. Er is iets nieuws geprobeerd, een nieuwe stijl. Dat past ook heel erg bij dich, hè? Ja, dat is wel wat ik wil doen, ja. Net anders dan normaal. En daarom is ook de reactie ook heel verschillend. Maar wel goed, positief, dus dat hebben we meegenomen. Pim en zijn band hebben het perfect gedaan.
Die hebben een super optreden neergezet. Ze hebben zelf ook gewoon tigelijk genoten. En ja, als hij mocht staan, dan best ze er al. En ja, het is nogmaals een fantastische avond. Kan ik alleen maar zeggen. En nou, hoe ziet de avond er nog verder uit? Ja, we gaan zo terug met de bus richting Dorp en ik denk dat we daar het feestje voort gaan zetten. Het was de moeite weer. Het was zeker de moeite waard, echt hoor. Ja. En met Spik en Span als winnaar, de gedoodverfde winnaar van dit LVK. Een nummer van schrijver Mark van Mullenkom eindigt deze uitzending, het LVK 2015. Hij gaat er nog even door. Bedankt voor het kijken. Tot volgend jaar. Inzichtbalie is gesloten. Doei! Adieu! Adieu!